Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een nog onbekende man is gisteren verdronken toen hij bij Playa Canoa het water in is gegaan. Hij is omgekomen als gevolg van de ruwe zee. De meteorologische dienst had gedurende het hele weekend al gewaarschuwd voor de harde wind en de hoge golven. Waarom de man toch de zee in is gegaan is niet duidelijk. Zijn lichaam is door de reddingsdiensten uit het water gehaald en er is geprobeerd hem te reanimeren, maar dat heeft niet mogen baten. Curaçao heeft al enkele dagen te maken met harde windstoten. Ook voor vandaag heeft de meteorologische dienst een waarschuwing uit laten gaan. Afgelopen vrijdag zorgde de harde wind voor heel veel schade. Bij verschillende huizen waaide dakken eraf. Ook vielen in verschillende wijken elektriciteitspalen om. Dat leidde er alleen al toe dat Aqualectra 180 meldingen voor stroomstoringen kreeg in de nacht van vrijdag op zaterdag. Een groot deel daarvan is de nacht zelf al opgelost. Op Sint Maarten hebben zaterdagavond de twee grootste politieke partijen een coalitieakkoord getekend. Daarin verklaren National Alliance en de United People's Party een regering te vormen. Ook al is er een verdeling van de ministerposten gemaakt. National Alliance won de verkiezingen van afgelopen donderdag met 6 zetels. De UP Party behaalde 4 zetels. Daarmee hebben ze een ruime meerderheid in het parlement dat in totaal 15 zetels heeft. De ondertekening van het coalitieakkoord op Sint Maarten is zeer snel na de verkiezingen tot stand gekomen. Gouverneur Eugène Holiday had afgelopen vrijdag nog aangegeven te willen beginnen met consultatieronden om zo tot een coalitie te komen. Op Sint Maarten is er een akkoord tussen de National Alliance en de United People's Party getekend, maar Christopher Emmanuel van National Alliance heeft dat niet ondertekend. Het nieuw verkozen statenlid wil dat er wordt samengewerkt met de USP en dus niet met de UP. De discussie hierover zou erg hoog zijn opgelopen en volgens sommige media in Sint Maarten zou hij al hebben gedreigd uit de partij te stappen met medenemen van zijn zetel. Afvalverwerkingsbedrijf Celicor heeft haar jaarcijfers over 2018 gepresenteerd. In dat jaar heeft Celicor 2,7 miljoen gulden geïnvesteerd in vuilverwerking. In dat jaar is bijna 200.000 ton aan vuilnis verwerkt. Voor 2019 hoopt dat Celicor er meer is geïnvesteerd in recycling en er dus minder vuil moest worden verwerkt. Die cijfers moeten nog worden gepresenteerd. De politie heeft afgelopen zaterdag een 47-jarige man aangehouden. Hij was in de buurt van luchthaven Hato en was in het bezit van een geweer. De politie heeft het wapen afgepakt en de man gearresteerd. Dan nog positief nieuws over de Curaçaose voetballer Tahith Chong. Hij speelt momenteel voor Manchester United, maar staat in de belangstelling van heel veel Europese topclubs. Volgens de Extra zou er al een overeenkomst zijn gesloten met Juventus. Daarbij zou Chong bijna $45.000 per week gaan verdienen. Maar de contracten zijn nog niet getekend. De intentie is tussen beide partijen al wel uitgesproken. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.